Maar het is in de gulden tijd. Dus ik zal even vertellen, ik ga staan. Luister. Dat was een man. Het ging niet meer. Met zijn vrouw, het ging niet meer. Ging naar therapie. Ging naar de dokter, zei de dokter. Kun je wat aan doen? Ja, zeg je ook, ik heb wel een systeem voor het te doen, maar dan moet je, het duurt 4 weken. Maar je moet goed luisteren en je moet er goed aan houden. Ja, is goed wat zeg je, dat wil ik wel doen. Ja, zegt die dokter, we leggen hier een dubbeltje neer. Een dubbeltje. Hier op de schouder. En dan ga je de hele week oefenen. Dubbeltje, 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 dubbeltje. Dus de hele week ging die door de straat, overal. Mensen zagen hem, dubbeltje, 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 dubbeltje. Week erop ging hij terug naar de psychiater, want zo heette die. En zeg je, psychiater, hoe ging het? Ja, wat heb je goed geprobeerd? Ja, zeg je, dubbeltje, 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 dubbeltje. Goed, zeg je, psychiater. Weet je, we gaan verder met de cursus, of met de cursus met de therapie. We leggen hier een kwartje neer. Dus we gaan verder. Dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje. En toen ging het daar. De hele week liep ik rond. Dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje. Mensen keken me allemaal aan, maar ik gewoon voor niks. Ik gaf toch niks, maar ik ging gewoon op. Dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje. Want ik dacht, ik moet het weer kunnen. Ging terug weer naar de psychiater en zei, dat moet ik, ja, nou goed zijn. Ja, goed voor. Dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje, dubbeltje kwartje. Goed zijn. Ja, zegt die dokter, dan leggen we hier achter in de hill, leggen we een gulden. Dan ga je gulden en dan ga je verder de hele week oefenen, dubbeltje kwartje gulden, dubbeltje kwartje gulden, dubbeltje kwartje gulden, dubbeltje kwartje gulden. Dus hele week oefenen, dubbeltje kwartje gulden, dubbeltje kwartje gulden, dubbeltje kwartje gulden, dubbeltje kwartje gulden. Terug naar de dokter en zeg je nog hoe is gegaan? Oh, goed zeg, doe het voor, dubbeltje kwartje gulden, dubbeltje kwartje gulden. Dan zeg je perfect. Ja, zeg je, dan leggen we hier een knaak in, dat is €2,50 of €2,50, een knaak hiervoor. Dat is €2,50. En dan moet je doen zeggen, dubbeltje kwartje gulden knaak, dubbeltje kwartje knaak, dubbeltje kwartje gulden knaak. En de hele week ging je oefenen, dubbeltje kwartje gulden knaak, dubbeltje kwartje gulden knaak, dubbeltje kwartje gulden knaak. De hele week en weer terug naar de psychiater en zeg je, ja hoe is het gegaan? Ja, dat is perfect zeg. Ja, doe het voor, ja, dubbeltje kwartje gulden knaak, dubbeltje kwartje gulden knaak. Ja, zeg je, nu moet ik weer kinderen. Ga vanavond op stap, ga naar Utrecht, ga op stap en versier een vriendin en je kunt, als je met goed denkt, dubbeltje kwartje gulden knaak, dubbeltje kwartje gulden knaak. Dus hij op stap, een paar pilsjes gedronken, goed, en de olie. En dan kwam je een vriendin tegen en zeg je, kom, heb je zin in? Oh, ik heb wel zin in. Ja, kom mee, ik heb een grote auto, kom maar mee in de auto. Hè. En dan in de auto. Even. En dan ging het. Dacht hij alleen maar aan dubbeltje gulden. Dubbeltje kwartje gulden knaak, dubbeltje kwartje gulden knaak. Lekker zeg je, vindt nog een keer, een beetje snel. Dubbeltje kwartje gulden knaak, dubbeltje kwartje gulden knaak. Nog sneller, dubbeltje kwartje gulden knaak, dubbeltje kwartje gulden